Hallo kijkers van dit kanaal, mijn naam is natuurlijk Jochem en tof dat jullie allemaal kijken naar deze gloednieuwe reactievideo hier op dit kanaal. Vandaag ga ik weer reageren op een gloednieuw nummertje van Kygo hier zo. En daar heb ik zoals altijd natuurlijk weer enorm veel zin in. Ja, nu gewoon alweer een gloednieuw nummertje van Kygo. Had ik eigenlijk niet verwacht, zo snel alweer. Al wisten we wel dat Kygo echt nog best wel veel nummertjes heeft, omdat hij heel veel snippets op zijn Instagram gegooid heeft vorig jaar. Maar van er uiteindelijk echt maar een paar op het album. Stonden. Ja, denk ik dat er nog wel wat nummertjes aankomen. Heel misschien zelfs een deluxe versie van Kygo, het album. Dat zou echt best wel crazy zijn. Maar ik heb geen idee. We hebben hier zo nu in ieder geval het gloednieuwe nummertje Stars Will Align. Samen met Imagine Dragons. Dat is alweer een tijdje geleden. Kygo en Imagine Dragons hebben vroeger al een keertje een nummertje samen gehad. Dat was Born to be Yours. Uit 2018 alweer. Dat is 6 jaar geleden was volgens mij ook best wel een hit. Kan ik me herinneren. Ja, ik luister die eigenlijk nooit meer, omdat... Ja, ik weet niet. Dat is echt een van de weinige nummertjes die ik echt nooit meer luister van Kygo van vroeger. Ik weet niet. Misschien gaat deze beter zijn. Geen idee. Ik ben in ieder geval heel erg benieuwd. Dit gloednieuwe nummertje hier staat dus Kygo met Imagine Dragons. Dit gaat echt ziek worden. En het nummertje is trouwens ook 3 minuut 54. Ja, dat kan misschien wel iets goeds betekenen, want natuurlijk Freeze was ook super lang. Ja, dat is eigenlijk de enige vergelijking die ik heb. Ja, bijna 4 minuten. Dat betekent wel iets, denk ik. Ik ben in ieder geval heel erg benieuwd. Nummertjes vandaag uitgekomen. Echt voor wanneer ik dit nu opneem. Ik zie nu 4 minuten geleden is dit nummertje uitgekomen. Ik ga er weer lekker op reageren. Laten we gewoon lekker beginnen. Ik ben echt heel erg benieuwd. Alright. Oké. Piano. Pam, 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 pam. Oké. Okay. Tonight I'm gonna put it on the table. Gonna leave it all out for you. Okay. Tonight okay. I'm gonna show you that I'm able. Bam, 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 bam. Okay. Oh, de vocals zijn echt heel nice. Oeh, ja. Natuurlijk Imagine Dragons. Echt, oh. Echt heel goed. Oké, lekker rustig. Bam, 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 bam. En hij bouwt op. Bam, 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 bam. Oké. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Oké, de drop. Maar ik heb dat sowieso tegenwoordig met nieuwe nummertjes of zo. Ik vond de drop niet heel bijzonder. Nogmaals, eigenlijk. En dit heb ik vaker met nieuwe nummertjes. Hij bouwt gewoon op, rustig. Naast gewoon... de drop of zo. Ja, ik vond die wel minder, eigenlijk. En lekker rustig. De vocals. Oké. Hij bouwt weer op. Oké.
Wat een lekkere outro met de vocals van Imagine Dragons. Zo! Oké, dat was hem. Stars Will Align. De gloednieuwe single van Kygo samen met dus Imagine Dragons. Ik was even aan het nadenken. Ik weet het dus niet, maar... Dit... Dit gedeelte moet mij heel erg denken aan Found Another Love. Een nummertje van het album van Kygo die die laatst heeft uitgebracht. Nummertje die ik nooit luister omdat ik die niet heel nice vind. Dit. Daar moet het mij heel erg aan denken ofzo. Ja, ja toch? Ja wel. Daar lijkt het heel erg op. En ik vind dat hier zo beter in klinken. Want Found Another Love vond ik niet echt een heel lekker nummertje. Die heb ik echt bijna niet geluisterd. Minst geluisterd van zijn nieuwe album. En ik kan me ook nog herinneren dat ik wat video's gezien had van Kygo zijn optreden van zijn nieuwe tour. En dat ik ook dacht dat die Found Another Love aan het spelen was. De tour. Maar toen keek ik de lijst met nummertjes en stond hij niet tussen. Dit nummertje stond er wel tussen. Dus waarschijnlijk heb ik toen gewoon een stukje van dit nummertje al gehoord. Alleen dacht ik dus dat het Found Another Love was. Ja, crazy. De drop vond ik wel weer minder. Maar dat kan ook aan mij liggen. Voor de rest vond ik het wel echt gewoon een banger weer. Holy shit. De vocals waren ook zo goed. Imagine Dragons. Echt perfect. Echt heel goed. Heerlijke outro. Zo goed, zo goed. Echt heel goed. Ja, heerlijk nummertje dit ook weer. Damn. Laat zeker in de comments achter wat jij van dit gloednieuwe nummertje van Kygo vindt. Stars Will Align. En wat gaat er gebeuren? Gaan er gewoon weer wat singles uitkomen? Komt er nog misschien een deluxe versie van Kygo, het album? Komt er alweer een nieuw album aan? Geen idee. Ik hoop zelf dat er dus nog wel wat meer nummertjes aankomen. Want er waren er nog best wel wat samples, wat snippets die Kygo op Instagram had geplaatst. Waarvan ik wel gehoopt dat die op het album stonden, maar die stonden er dus niet op. Dus daar ben ik gewoon heel erg benieuwd naar. En dit was er ook eentje van volgens mij. Ja, echt een lekker nummertje dit. Laat het dus zeker in de comments achter. Mensen, als jullie deze video leuk vonden, dan kunnen natuurlijk belonen met een lekker blauw ruimpje. Abonneer natuurlijk voor meer en dan hoop ik jou natuurlijk binnenkort hopelijk weer bij een gloednieuwe reactievideo hier op dit kanaal te zien van weer een gloednieuw nummertje van Kygo. Mensen, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Later mensen.